Je ne dis pas que rien n'a été fait, mais il y a encore une marge fort importante à récupérer par rapport aux autres pays européens. Ja, ik zal kort zijn. Men zegt altijd competitie, competitie als het enig zalenmatig middel om die prijzen te doen verlagen. Wel, dat zal meer moeten zijn dan 4 formele benoemingen, die misschien nog niet helemaal rond zijn van het BIPT, of 2 extra mensen benoemen als troostprijzen, of 8 mensen voor de Raad van Mededinging, en dan enkele zeer algemene objectieven voor 2015 gaan vooropstellen in een plan. Het is duidelijk dat het duopolie leidt tot kunstmatig hoge prijzen. Dank u wel. Alors, j'ai encore 2 questions. Monsieur Destrebec en de heer Dessijn hebben vragen aan de minister over de internettarieven. Le ministre Magnet remplace monsieur Van Quickenborne. Tâche difficile. Monsieur le Président, Monsieur le Ministre, force est de constater que les tarifs Internet sont toujours bien plus chers en Belgique qu'à l'étranger. Force est de constater aussi que 2 des plus importants fournisseurs d'accès, pour ne pas les citer, Belgacom, Telenet, ont accaparé plus de 90% des connexions sur le territoire belge. Pour donner des chiffres, un consommateur belge paiera à peu près 10 € de plus par mois que la moyenne européenne. On se rend compte aussi que des fournisseurs alternatifs ont de grosses difficultés à se faire une place, tellement les prix de Belgacom, fournisseurs et propriétaires du réseau, sont importants. Alors il y a une proposition qui a été faite, je ne sais pas si vous allez me dire que cette proposition est une solution ou une des solutions, mais serait la séparation fonctionnelle entre, d'une part, le propriétaire du réseau et d'autre part, le fournisseur de services. En tout cas, pour ma part, il me semble qu'il y a un lien de causalité entre la mise en évidence du monopole de Belgacom, mais aussi l'indépendance de l'IBPT. Alors mes questions sont assez simples. Quid au niveau de l'IBPT et de l'indépendance, et donc de la crédibilité, de la libéralisation. Et puis ensuite, quid de l'action que le gouvernement compte mettre en place pour essayer de réduire et donc de proposer des tarifs nettement moins élevés par rapport à l'ensemble des pays européens. Je vous remercie. Merci beaucoup, meneer Dessijn. Dank u, meneer de voorzitter, meneer de minister. Het wees duidelijk dat ik u niet appelleer in uw hoedanigheid van minister van Consumentenzaken, maar als woordvoerder van de regering en meer in het bijzonder van de minister van Economie, die ook bevoegd is voor de marktregulering, onder andere de telecomregulering. En in het kader van de discussie rond de prijzen van internet en breedband kan men wel beweren officieel van ja, de prijzen zakken de laatste jaren, maar men mag natuurlijk geen appelen met peren vergelijken. Als men ervan uitgaat van de technische standaarden, van de technologie van enkele jaren geleden, ja, dan kan men zeggen de prijzen zijn wat gezakt. Maar men zou kunnen zeggen, inderdaad, voor computers zakken de prijzen en die worden steeds performanter. Maar als men kijkt naar standaardproducten van breedband, wel, we kunnen enkel vaststellen dat die zijn gestegen qua prijs de laatste jaren. En inderdaad, er is een duopolie, Belgacom Telenet, en er is weinig mogelijkheid. En er zijn ook heel weinig migraties van klanten naar alternatieve operatoren. Vandaar mijn vraag van, op kortere termijn, wat zal er gebeuren en hoe staat men tegenover een functionele scheiding? Ik verklaar me nader. Een scheiding in de bedrijfsactiviteiten van enerzijds alles wat netwerkgerelateerd is en anderzijds het actief aanleveren van diensten en internettoegang. Dat is geen debat of argument die zomaar out of the blue komt. Dat staat zeer prominent in de Europese telecomagenda ingeschreven. En België zou daar een kleur moeten bekennen. Zullen wij ons mee inschrijven in die logica? Worden voor- en nadelen afgewogen? Ik zeg niet meteen dat er een structurele scheiding moet komen, maar het is wel minstens nuttig om de piste van de functionele scheiding netwerkdiensten, internetdiensten te gaan doen, om zo te komen tot verdere prijzen, tot onbeperkte data-downloadvolumes, welke positie neemt de Belgische regering in op die Europese fora rond de functionele scheiding netwerk en diensten. Ik dank u. Monsieur le ministre. Merci, Monsieur de Strabeck. Monsieur de Zeyne, je vous lis donc la réponse de Monsieur Van Quickenborne, que je ne fais que remplacer pour être sûr d'être aussi précis qu'il l'aurait été s'il avait été présent.
Wat betreft eerst de voordelen en nadelen van functionele scheiding. De voordelen zijn dat gelijke behandeling op operationeel en financieel vlak tussen de alternatieve operator en de kleinhandelsdiensten van de dominante operator, met als waarschijnlijk gevolg een betere werking van de concurrentie en alle positieve gevolgen voor de consumenten van dien. Les inconvénients étant, selon M. Van Quickenborne, un système très lourd et laborieux à mettre en œuvre qui peut influencer la valeur actionnariale de Belgacom, créer un nouveau quasi-monopole qui gère le réseau et le propose à l'ensemble des acteurs du marché, avec toutes les conséquences que cela implique en termes d'inefficacité. En ce qui concerne la question de la compétence du régulateur d'introduire, comme c'est le cas au Royaume-Uni, la scission du réseau, le ministre Van Quickenborne vous renvoie à son projet de loi de l'an dernier, approuvé par le Parlement et publié en juin de cette année, par laquelle le régulateur a aujourd'hui le pouvoir de le faire s'il peut prouver que les circonstances exceptionnelles justifient une telle intervention. S'il ressort du résultat de l'audit actuel effectué à la demande de l'IBPT sur la fourniture par Belgacom des services opérationnels aux opérateurs alternatifs que celle-ci ne produit pas suffisamment d'effets positifs, l'IBPT pourra examiner la piste d'une scission fonctionnelle ou opérationnelle. Wat betreft nu de standpunt van de minister in Europese fora over dit onderwerp. België heeft het nieuwe ontwerp van de telecomrichtlijn tijdens de Raad van juni 2009 goedgekeurd, waarin onder meer expliciet gesproken wordt van de mogelijkheid tot functionele scheiding. Eerst en vooral wil meneer Van Quickenborne zeggen dat de XDSL-markt niet de relevante markt is die moet worden bekeken. De markt waarop u doelt is de breedband-internetmarkt. Het kan moeilijk gezegd worden dat die markt heel competitief is, gezien het feit dat Belgacom met Telenet bijna 90% van alle breedband-internettoegang voor hun rekening nemen. Belgacom heeft zo'n 88% van alle DSL-lijnen rechtstreeks in handen, slechts 15% wordt via alternatieve spelers aangeboden. Echter, de marktaandelen alleen zijn niet voldoende om een idee te hebben van het niveau van de prijzen. De concurrentie tussen Telenet en Belgacom in Vlaanderen heeft bijvoorbeeld wel gezorgd voor aanzienlijke prijsdalingen over de laatste kwartalen. En minister Van Quickenborne verwijst hiervoor naar de prijsbarometer sinds woensdag 28 oktober 2009. L'IBPT réalise par ailleurs à cet égard tous les 6 mois un nouvel état des lieux sur les prix moyens de nos connexions Internet, tarifs mobiles, etc. Il apparaît que les prix des connexions à haut débit les plus courantes, celles offrant une vitesse de téléchargement de plus de 2 Mbps, mégabits par seconde, ont diminué de près de 30% entre début 2008 et début 2009. Il est donc essentiel que chacun reçoive les informations lui permettant de prendre une décision, car il existe bel et bien des offres peu coûteuses sur le marché belge. Et là, à nouveau, le ministre Van Quickenborne vous renvoie au site internet meilleurtarif.be. Voilà, M. Destrebec. Je pense que je peux simplement vous livrer un message de remerciement à votre collègue, M. Van Quickenborne, pour lui remercier de cette réponse on ne peut plus complète. Par contre, j'ai bien compris que l'offre commençait à diminuer, ce qui ne veut pas dire qu'elle ne diminue pas dans les autres pays européens et que de toute façon, il y a un effort extrêmement important à faire. Et au niveau de l'événement exceptionnel dont il parlait, l'événement exceptionnel, c'est que dans notre société aujourd'hui en 2009 et bientôt en 2010, l'Internet ce n'est pas un jouet, c'est devenu un moyen de communication, c'est devenu un outil professionnel, un outil social, et que donc je pense qu'il y a un effort extrêmement important. Je ne dis pas que rien n'a été fait, mais il y a encore une marge fort importante à récupérer par rapport aux autres pays européens. Et donc, remerciez-le de ma part. Merci. Merci, meneer De Seyne, nog korte repliek. Ja, ik zal kort zijn. Men zegt altijd competitie, competitie als het enig zalenmatig middel om die prijzen te doen verlagen. Wel, dat zal meer moeten zijn dan 4 formele benoemingen, die misschien nog niet helemaal rond zijn van het BIPT, of 2 extra mensen benoemen als troostprijzen, of 8 mensen voor de Raad van Mededinging, en dan enkele zeer algemene objectieven voor 2015 gaan vooropstellen in een plan. Het is duidelijk dat het duopolie leidt tot kunstmatig hoge prijzen, en zeg je, ja, maar de prijsbarometer toont aan dat de prijs heeft verlaagd. Wel, ja, als men een standaard auto neemt, vroeger dat was zonder ABS, zonder veiligheidssystemen. Als men die nu aanbiedt op de markt, een heel eenvoudig model, ja, de prijs zal gezakt zijn ten opzichte van vroeger. Maar het feit is, om comfortabel actief te zijn in een kennismaatschappij, heeft men een breedbandinternet nodig met hogere snelheid dan enkele jaren geleden om zijn basisinformatie te kunnen vergaren en maatschappelijk actief te zijn. Dat is het grote verschil. En als we dan kijken naar de standaardprijzen voor standaardproducten, dan zien we daar een verhoging. En deze retoriek van prijsverlaging of prijsverhoging doet er eigenlijk niet toe. Het feit is dat de keuze heel beperkt is en dat we veel duurder zijn
en daar dringend werk moeten van maken. Dank u wel, collega.